Yanda? Oh. Kijk hier, mijn kan. Ga me ballen, abang. Nou? Ik is nog ernstig, mijn kan. Ik is hartzeer wat die nou, maar kom net samen alsjeblieft. Wat doen nou? Ze hoeven je tanden te bozen, zij doen het niet by the way, so. Ik doe niet bij de Kom samen, like, ik is ernstig. Alsjeblieft. Goedemorgen, Pastor Squirrel. Pastor Squirrel, die is mijn kind, Yanda. Hij kapt kussens. Yanda, die is Pastor Squirrel, van de Squirrel teken. Pastor Squirrel, mijn kind is hier vandaag van de kapkussens. Salut. Wat? Nee, mijn kussens kap niet. Amen. Dank je. Kom, Pastor, je gaat naar de toilet toe, man. Oh, los die kussens. Walang kaya chicken o tigil. Mamaya. Yo, pastos squirrel.